bedoel je man, nou ons gaat serie zoek. We gaan een lekker serie zoeken. Een lekker serie krijgen ook. Hij is een getrouwde man, mijn vriend. Ik is ook een getrouwd. Hoe kan ons? Ik durf me gaan zeggen, ons gaat gewoon iets gaan opjagen. Nou praten we van series. Oh, ik wil jou niet surprise, man. Hij moet niet zijn. Hij is ook met hij samen. Maar morgen is ik ook in die moeilijkheid, want hij zoekt series. Ja, is niks van moeilijkheid niet. Zij gaan niet zien. Hou mij top. Hou mij top. Ons gaat in die moeilijkheid komen, ons is gemeenschap mensen. Terras voor mij niet. Het is mijn vriend. Het is mijn broer. Terras voor mij. Maar hou mij top. Zo, die zit serie. Die zit serie. Nee, Eki, hier zit Jerry en daar zit Jerry. Ja, zit serie. Hier zit Oh, zo je bedoel die kar. Ons gaan nou hier in serie, niet op je koek zetten. Je zal in serie op je pak zetten. Hou voor Kom, ons vatten maar een testdrive. Kom, ons vatten maar een testdrive, mijn maat. Hey, hey. Dat is een mooie kar, mijn vriend. Deze serie man, man. Na één ding. Die mensen moeten komen bij serie samen zijn, hoe is het? Hallo moet, ik heb dan weer gezegd. Comfort zone. Jongens, laat mijn nerves geweken, mijn vriend. Jullie waren niet. Nou gaan we naar onze vrouwens toe. En wij zijn naar hier, onze serie mannen.